We zijn vanochtend, ik ben met notaris Mulder, zijn we hier vanochtend naartoe gekomen. Gisteravond gaan rijden. Vanochtend om 11 uur waren we hier. We gaan vanavond zeker in de tent gaan we kijken, ook met mensen praten vooral. En om gewoon ook de indruk op te doen wat er gebeurt allemaal. Maar je merkt aan het liefst aan de mensen, het leeft hier. Het is qua sfeer prima en hartstikke gezellig. Dus goed. Ja, de bedoeling is wel om het evenement uit te bouwen. Maar je gaat wel ieder jaar kijken natuurlijk wat is de meerwaarde voor ons als radiostation, als Radio NL, luisteraar en artiest. En ieder jaar zullen we dat wat aanscherpen en verbeteren. Vorig jaar zaten we in Westendorf zelf. En we zitten nu een stukje verder, weer een nieuwe locatie, andere locatie. En zo gaan we ieder jaar dat proberen te verbeteren. We gaan ook dit jaar weer samen met TV Oranje gaan we de zomertour organiseren. De bedoeling is een keer of 4, verdeeld over leuke locaties weer in Nederland. Die gaan we nog bekendmaken. Maar wel volgens hetzelfde format eigenlijk. Ja. Het wordt bekendgemaakt natuurlijk op de sites. We zullen het ook op de zender doen en ook via TV Oranje. Exact programmering staat nog niet helemaal vast, dus je moet nog even in het midden laten. Maar binnenkort is dat wel bekend.